jij moet beginnen, jij hebt de kleinste. Doe maar. De kleinste begint altijd. De stok goed vasthouden. Meetrekken. Ja. Zo is het. Ja. Ja. Doe maar. Regelmatig doortrekken. Nu begin ik erbij. We staan hier op een prachtig plak bij de Friese Tjerken en het mooie Tworken met de nieuwe klokken. Hoe lang wanneer hier die voor het laatst leed? Nou, ik ken geen iemand hier die deze Tjerken goed kent die klokken ooit gehad heeft. Dus het kan wel eens een meeste lippen lijnwijzen dat die klokken voor het laatst in gebruik is binnen. En wanneer heeft ze voor het eerst leed? Nou ja, de toer die is zo oud als de Tjerken zelf, dus dat is 1140. En we nemen aan, die toren waren net voor niks gebouwd, dat die al vanaf het begin bestemd waren voor het dragen van klokken. En meestal hingen die klokken in de bovenste etage van zijn toer en dat is hier het geval. Daar zitten oude balken in die misschien wel heel oud binnen, dat weten we net correct. Maar in ieder geval de klokken die er nou in hingen, die binnen uit de 18e eeuw. Ja, ja. Halverwege de 18e eeuw. Ja. En dat zijn dus ook al oude klokken, maar dat zijn zeker niet de eerste. Daar zijn al ouder West en die binnen op Nijjitten. Ja. En hoe kon het dat de Friesen hier doe al zo'n plak hingen? Ja, die Friesen die jaren in de betieren met z'n maar dan ben we volle jedder natuurlijk als de tijd dat deze kerk nooit zo gebouwd is. Namelijk ja, het einde van de 8e eeuw. Wien die Friesen eigenlijk bij de belangrijke volken van Noordwest-Europa die zich ontvankelijk betoonden voor het christendom. En op die manier ik een baan met Rome kregen. En in die tijd ben die zogenaamde scholai, dat binnen wij zo'n 6 jaar binnen een soort nationale centra van verschillende naties uit Noord-Europa, die ben je tot stand komen. Nou, eigenlijk is het een soort pleisterplaats geworden voor mensen van alle geloofsrichtingen die een bezoek brengen aan Rome. En die in de kerk een tijd van bezinning kunnen vinden, die ook hier een dienst mee kunnen maken. Maar het is vooral natuurlijk een prachtig stukje Friese geschiedenis en Nederlandse geschiedenis hier op een paar honderd meter afstand van de plek waar de paus woont. En uniek natuurlijk dat er weer een Nederlandse kerk is. Ja, uniek ook. En wat ook mooi is ook dat allerlei Nederlandse groeperingen en individuen die hebben de afgelopen 30 jaar allemaal bijgedragen om die kerk weer in oude glorie te herstellen. Het is een prachtige kerk geworden. Hij heeft ook nog die kerkelijke functie, niet alleen maar voor katholieken, maar voor alle geloofsrichtingen. Maar zelfs als je niet zou geloven, dan is zo'n stukje Friese geschiedenis midden in Rome, ja, dat is uniek. Betekent de kerk voor uzelf persoonlijk ook iets? Nou, ik ben zelf katholiek. Ja, en dat betekent dus Rome is heel erg belangrijk. Ook het fenomeen van de katholieke kerk met de Sint-Pieter hier. Het is natuurlijk, we leven in een moderne tijd, dus iedereen beleeft zijn geloof op zijn eigen manier. Maar het geloof is ook een stuk historie. Nou, wat hier samenkomt, de Sint-Pieter met die Friese kerk, dat is alles bij elkaar toch een hele mooie combinatie. We zien zowel de hele Sint-Pieter hier staan, daarachter de Pauselijke Paleis, de Sixtijnse kapel, de beelden van het Sint-Pietersplein en we zien aan deze kant, hier vlak voor ons, de Friese kerk staan. En ja, je kan heel goed zien hoe dicht die Friese kerk gebouwd is bij de Sint-Pieter. Daar gaat het om, want die oude Friesen die naar Rome kwamen, die kwamen krek als oren naties naar Rome om het graf van Petrus te bezieken en daar te verblijven. Dus die kerk die stiert echt op een eerste rangs locatie. En toch het! Oh, dat moet dus niet.